Welkom terug, tijd voor het weekoverzicht. Geen één vervoerder blijkt zin te hebben om de komende jaren met bussen door Zeeland te gaan rijden. Dat en meer in Zeeland de Week. Bij de vaccinatielocaties van de GGD is maandag een nieuwe vaccinatieronde gestart. 60-plussers, zwangeren en zorgmedewerkers kunnen een coronaprik komen halen. Maar willen ze dat wel? Bij de priklocatie in Goes was het maandag in ieder geval druk. De prik zit er weer in. Ja hoor, gelukkig. Ja, gelukkig bent u er blij mee? Ja, ik ben er blij mee, want zo voorkomen we dat we ziek worden, hoop ik. Ik ben blij dat het weer kan. Ik hoor weer verhalen van mensen die weer corona hebben gehad. En dat is een behoorlijk zware variant blijkbaar. Dus als je het kan voorkomen, waarom niet? Maakt u zich veel zorgen over corona? In het begin niet zo, maar later wel. Want ik heb zelf 2 keer corona gehad, ondanks de prikken. En ik heb er best wel spierpijn van gekregen. Dus ik vond het wel lastig. Dus nu deze eerste dag meteen de prik gaan halen? Ja, ik denk ik vul het gelijk in en ik ga erom en dan heb ik het gehad. Hè. Nee, ik ben er heel blij mee, absoluut. U heeft niet getwijfeld? Geen moment, nee. Ik heb alle coronaprikken de vorige periodes ook gehaald. En goed op deze manier. De prik zit er weer in, hè? Ja, daar zijn we blij mee, toch? Ja, bent u er blij mee? Ja, het is toch een soort bescherming, hè? Weer een zorg minder. Ja, dat hopen we van wel. Je wilt beschermd zijn. En vooral op onze leeftijd moet je toch een beetje oppassen. Ja. Niet getwijfeld? Nee, absoluut niet. Nee. Bent u er blij mee? Ja, ik wel. Ik heb die mensen ook een beetje verpleegd, dus het staat op mijn netvlies. U heeft gezien wat de ziekte kan doen. Verpleegd, dus ja, dan weet je het wel een beetje. Dus dan, ja, en ik vind, het is niet zomaar onschuldig. Dus als het kan, doe ik het gewoon. Dus u heeft geen moment getwijfeld? Nee, ik heb nooit getwijfeld. Bij alle herhalingen niet, nooit, nee. Er wordt hier bij de GGD in Goes de ene na de andere coronaprik gehaald. En als je al die mensen hoort, dan zou je misschien denken dat iedereen blij is om die prik te gaan halen. Maar als je de mensen op straat vraagt, dan hoor je een heel ander verhaal. Gaat u deze prik halen? Nee. Nee? Een overtuigd nee? Ja. Nee, ik ben van die vorige veel te ziek geweest. Okay. Heb ik 3 dagen op bed gelegen met hele zware hoofdpijn. Nee, ik doe het niet meer. Nee, die ga ik niet halen. Nee. Ik vertrouw erop dat mijn eigen immuunsysteem toch zelf daar nu antistoffen tegenop heeft gebouwd. Ik heb de vorige vaccinaties wel gehad, maar ik denk dat het wel meevalt met de corona, de ernst ervan op dit moment. De GGD Zeeland snapt al die bedenkingen, maar roept iedereen wel op om er goed over na te denken. We weten dat als je gezond bent en de laatste vaccinatie hebt gehaald en geen onderliggend lijden hebt, dat dan in principe je afweersysteem goed met COVID om zou moeten gaan. Maar het gaat echt om de kwetsbaren onder ons. Dus de mensen die wat ouder zijn, dus 60 jaar of ouder. Mensen die onderliggend lijden hebben. Die hebben dus een groter risico om als ze COVID doormaken, om dan een ernstig beloop te hebben. En met eventueel ziekenhuisopname of overlijden. U zou de 60-plussers en medisch kwetsbaren toch willen oproepen van als je in aanmerking komt, haal dan toch die prik. Nou, maak in ieder geval een weloverwogen beslissing. En als u twijfelt, bel dan ons eigen klantcontactcentrum. Want daar zitten professionals die u kunnen helpen die keuze te maken. Wij kunnen die keuze niet voor u maken, maar wij kunnen wel helpen om de voor- en tegens op een rijtje te zetten. Scheepsbouwer Dame eist compensatie van de Nederlandse staat vanwege de sancties tegen Rusland. De scheepsbouwer zegt door Nederlandse sancties financiële risico's te lopen. Ze loopt opdrachten uit Rusland mis, zoals bestellingen voor sleeboten. Welk bedrag Dame eist is onduidelijk. Psychische hulp bij de huisarts heeft een enorme vlucht genomen. Zo'n 90% van de huisartsenpraktijken heeft inmiddels een praktijkondersteuner die zich alleen bezighoudt met psychische klachten en problemen, blijkt uit onderzoek. Het is een echte aanwinst en wordt alleen maar belangrijker, zeggen de huisartsen. Hoe gaat het met meneer Jansen? Goed, ik heb hem net gezien. Het ging beter dan de vorige keer dat ik hem zag. Huisarts Peter Ballière en praktijkondersteuner Daphne Mahu. In Bresken zijn ze in overleg over een patiënt die depressief is. Daphne is praktijkondersteuner, POH GGZ. Dat betekent dat ze zich alleen bezighoudt met patiënten die psychische klachten hebben. Die groep is groot en divers. Tot nu toe is de jongste patiënt die ik heb gezien 4 jaar en de oudste 104. Dus dat is echt een hele brede leeftijdscategorie. En de problematiek is ook heel divers. Van
jongeren met liefdesverdriet waar ze heel veel last van hebben tot hele zware psychiatrische problematiek. Steeds meer huisartsenpraktijken hebben een praktijkondersteuner die zich alleen bezighoudt met patiënten met psychische klachten. Ruim 10 jaar terug had nog maar een kwart van de praktijken zo'n ondersteuner. Nu is dat 90% en de agenda's lopen vol. Soms overvol. Ik zie het in de afgelopen jaren al ontstaan, dat er steeds meer doelgroepen voor de POH-GGZ bijkomen. En ik denk dat dat alleen maar zal toenemen. Dus dat er een steeds groter aantal mensen in aanmerking komen voor de POH-GGZ. Dat ik over 4 weken nog eens terugkom om even te overleggen. Over 2 weken? Ja. Over 2 weken nog zo. Ja, is goed. Huisartsen in Zeeland vinden het dus een echte aanwinst voor de patiënt, maar ook voor de overbelaste huisarts. We zijn heel blij dat we die ondersteuning hebben. Dat maakt dat we ontlast zijn en dat de patiënt ook een betere aanpak heeft van die problemen. De POH beheerst toch een ander type gesprekken, weet van therapieën die de mensen helpen en heeft ook vooral meer tijd om die gesprekken te voeren. Een bijzondere vondst door Erwin Jesterhout uit Filipijnen. Hij vond delen van de oude vesting van Filipijnen in zijn tuin. Nou, het begon met Omroep Zeeland en daarna, zeker maandag, is het ontploft. Echt, 's morgens vroeg al op Radio 10, interview op Radio Veronica, Radio Nostalgia uit België, Belgische omroep. Ja, het was gisteren gekhuis. Het is dan ook een bijzonder bouwwerk. Dit deel van de vesting was de zogenoemde westelijke stenenbeer van Filipijnen. Dat was een soort gemetselde dijk om de vijand buiten te houden. De vijand kan over die dijk komen met zijn troepen en dat wil je natuurlijk niet hebben. En wat deden ze dan? Dan maakten ze zo'n stenen dijk, een stenen beer noemen ze dat, een muur. Met dan ook zo'n ezelsrug, want als je goed kijkt is dat zo'n hoekige rug. Kun je heel moeilijk overheen lopen. Dus de bedoeling was dan, als die mannen eraan kwamen, dat ze 1 voor 1 erover moesten. En als je dan aan de andere kant ging liggen, dan was het maar een kwestie van, nou ja, je weet de rest wel. Prijsschieten. Prijsschieten, ja. En dat is het enige waar zo'n ding voor diende. Buizen staat er niet van te kijken dat het bouwwerk helemaal onder het zand lag. In die tijd werd dat wel vaker gedaan. Als je iets niet meer nodig had, dan gooide je er gewoon een hoop grond overheen. Dat bespaarde het sloopwerk. Dus ja, op die manier is het niet verwonderlijk. Want ik vermoed dat er best nog veel meer in Filipijnen onder de grond zit wat dat betreft. Toch moet nu niet heel Zeeuws-Vlaanderen gaan spitten. Buizen heeft een betere tip. Als je wil weten waar dingen liggen, moet je toch in archieven kijken. En vooral kaarten bestuderen, ja. Rijden er vanaf 2025 nog wel bussen in Zeeland? Die vraag ligt voor, omdat woensdag bekend is geworden dat geen enkel bedrijf het ziet zitten om het Zeeuwse busvervoer te verzorgen. Het had de start moeten zijn van het prestigieuze nieuwe vervoersplan, waarin alles anders zou worden. Lege bussen buiten de spits die doelloos door de provincie rijden. Dat is op veel buslijnen het trieste beeld van het openbaar vervoer in Zeeland. Om dat tegen te gaan ontwikkelde het provinciebestuur met gedeputeerde Harry van der Maas van de SGP voorop het nieuwe vervoersplan voor Zeeland. Vanaf 2025 verandert het OV in Zeeland drastisch. Bussen rijden dan niet meer van dorpskern naar dorpskern, maar van hub naar hub. En dat zijn vaak haltes buiten de kernen. Bovendien moeten flextaxis, buurtbussen, deelfietsen en deelauto's verder voor een fijnmazig openbaar vervoersnetwerk zorgen. Alleen blijkt nu dat er geen enkele busvervoerder bereid is gevonden om dit ook daadwerkelijk uit te gaan voeren. Provinciebestuurder Harry van der Maas wil nagaan wat er nou mis is gegaan dat geen één vervoersmaatschappij interesse heeft. Nou, ik ben heel erg benieuwd wat de reden is waarom we op dit moment nog geen inschrijvers hebben. We hebben natuurlijk onze voorwaarden gesteld. Bijvoorbeeld dat we schone bussen willen, zero-emissiebussen. Is het budget wat we beschikbaar stellen, dus we moeten nu achterhalen wat is de reden. Want uiteindelijk wil je natuurlijk wel naar een nieuwe vervoerder toe. Dus dat vraagt even doordenking aan onze kant. Oppositiepartijen zijn niet verbaasd dat geen enkele partij zich ingeschreven heeft op het uitvoeren van het Zeeuwse openbaar vervoer. Ze zagen het ambitieuze voorstel van provinciebestuurder Van der Maas sowieso al niet zitten. Maar coalitiepartijen blijven vierkant achter het plan staan. Wij zijn er wel enigszins van geschrokken. Ik had het ook niet verwacht, moet ik zeggen. Ik neem aan dat er goed gesprekken zijn gevoerd in de periode hier naartoe.
De plannen zijn gemaakt. En ja, ik vermoed dat er toch nog wat onduidelijkheden zijn waarom er geen inschrijving is. Bij oppositiepartijen PvdA, GroenLinks en SP kwam het niet als een verrassing. Je kan moeilijk verwachten van een commercieel bedrijf dat zich in gaat schrijven op iets wat niet rendabel is in Zeeland. Dan kom je dus uit op een paar uitgeklede buslijnen en dan wordt het een onaantrekkelijk verhaal voor een bedrijf. Het idee om nu het busvervoer helemaal in eigen handen te nemen klinkt sinds gisteren harder. Ze moeten er een echt openbaar vervoerplan van maken, wat Zeelandwaardig is. Want we krijgen gewoon geld voor openbaar vervoer om het goed uit te voeren. Hè? En laten we dat dan ook doen. Luxemburg heeft zelfs gezegd, wij maken het helemaal gratis. Ga dan eens kijken wat dat zou betekenen voor het serieus openbaar vervoer. Zodat het serieus openbaar vervoer in de samenleving komt te staan in plaats van dat het alleen maar minder en minder wordt. Coalitiepartij BBB is iets voorzichtiger hierin. Dan zou dat overwogen moeten worden. Maar ja, ik heb echt alle vertrouwen in dat de pijnpunten weggenomen kunnen worden. En dat het onderdeel van het hele traject is dat het nu even stil ligt. Maar dat dat nog wel goed gaat komen. Gedeputeerde Harry van der Maas zal nu moeten proberen om vervoerders over de streep te trekken. De vraag daarbij is hoeveel water er bij de wijn gedaan moet worden. En hoeveel ruimte hij van provinciale staten daarvoor krijgt. Met een protestmars en daarna 25 insprekers in het gemeentehuis lieten bewoners van Middelburg duidelijk horen het nieuw te bouwen AZC in de Kleene Hoge niet te zien zitten. Het plan om een AZC met noodopvang te bouwen in de Kleine Hoge is een klap in ons gezicht. Er is stress. Mensen slapen slecht, functioneren niet meer tijdens hun dagelijkse bezigheden. Zonder enige vorm van voorbereiding, inspraak of overleg werd ons gevoel van woongeluk en veiligheid in één klap weggevangen. De gemeenteraad, die in meerderheid ook tegen de bouw van één groot AZC is en liever 2 kleinere locaties ziet, praat verder over het onderwerp. Toch kan het zomaar zijn dat het AZC er gewoon gaat komen. Het gemeentebestuur hoeft niet naar de gemeenteraad te luisteren bij dit soort besluiten. Bestuurscrisis in de gemeente Sluis, want daar zijn de spanningen zo hoog opgelopen dat 2 wethouders het vertrouwen hebben opgezegd in hun collega-wethouder. Marlou van Beek van de VVD. Duidelijk is dat de verhoudingen in de afgelopen maanden steeds verder verstoord raakten. De ruzie afgelopen dinsdag was de druppel die de emmer deed overlopen. Toen zijn de wethouders van Sluislokaal en van de PvdA uit de collegevergadering opgestapt en hebben het vertrouwen in hun collega opgezegd. Het vertrouwen was te vaak geschonden. Dit komt niet uit de lucht vallen. Het is natuurlijk ontzettend jammer dat het loopt zoals het nu loopt. Ik denk dat ook voor niemand van alle betrokkenen is dit goed. Het is nu verder vooral aan de politiek om daar met elkaar het gesprek aan te gaan en een uitspraak over te doen. VVD-wethouder Marlou van Beek is sinds maart wethouder in Sluis. In de coalitie met Sluislokaal en de PvdA liepen de spanning tot grote hoogte op over de toeristenbelasting en over het tweede woninggebruik. Aanstaande maandag is er een extra raadsvergadering. En dan ligt er een motie van wantrouwen tegen wethouder Van Beek op tafel. Ja, en vooralsnog is hij niet van plan om de eer aan zichzelf te houden en ontslag in te dienen. Ze is strijdbaar en zegt laat het maar op dat debat aankomen. Zo'n 100 werknemers van voedingsmiddelenproducent Cargill in Sasvogent zijn in staking gegaan. Cargill biedt ruim 2% loonsverhoging, maar vakbond FNV wil 7%. Cargill komt met zo'n lage loonbod dat onze leden dat onacceptabel vinden. En hebben besloten om te staken, zodat het druk opgevoerd wordt dat Cargill met een veel betere bod komt. Werknemers schreven zich in als staker, maar sommigen moesten nog even doorwerken. Veiligheid gaat voor en een milieuschade willen we ook niet hebben. Dus vanuit die regels en afspraken moeten de lijnen op een hele goede manier afgebouwd worden, leeggemaakt worden. Wij denken dat uiteindelijk al die processen afgerond morgen de volledig plant stil ligt. Wat de stakers betreft ligt de bal nu bij Cargill. Totdat er iets van een opening is in die onderhandelingen en niet eerder.
Het Openbaar Ministerie heeft een geldboete van €50.000 opgelegd aan het overslagbedrijf Access World Terminals in Nieuwdorp. Vanwege een dodelijk ongeval een paar jaar geleden. Een 32-jarige werknemer raakte toen bekneld onder een container en overleed. Het Openbaar Ministerie verwijt het bedrijf het overtreden van de arbeidsomstandighedenwet. Een van de bekendste choreografen van Nederland, Rinus Sprong, repeteert momenteel in Terneuzen. Want daar gaat morgenmiddag de dansvoorstelling Land in Zee in première op het festival van Zeeuws-Vlaanderen. Het is hard werken op een van de laatste repetities voor de 10 leerlingen van de Zeeuws-Vlaamse balletscholen. Zij zijn na audities uitverkoren om mee te dansen in deze professionele productie. Danst dat een beetje met een snaveltje? Nou, het is best wel lastig ademen eigenlijk. Het is net hetzelfde als een mondkapje op eigenlijk. Wel bijzonder hè, met een professionele choreograaf te oefenen. Hoe anders is dat? Ja, het is wel een stuk meer verantwoording. En ja, het gaat allemaal wel wat sneller dan gewend. Ja, echt superleuk. Ik heb echt heel veel geleerd in een korte tijd. Ja, ik vind het echt heel leuk. Kijk, we noemen altijd amateurs. Dan denk je, maar amateurs komt eigenlijk van het woord amore. Dat zij houden van dans. En dat is zo geweldig, want wat we soms zien is dilettantisme. Dat het gewoon, maar deze danseressen, je ziet echt dat ze vinden het zo heerlijk om dit te doen. Echt heel erg cool. Want ja, Rinus is best wel een hele grote naam in de danswereld. En om dan met hem samen te mogen werken, dat is niet iets wat je zo elke dag doet eigenlijk. Dus ja, ik vind het heel gaaf. Zee mij binnen liedjes zingt, vergeet ik alles wat ik wil, dan word ik stil. Het is een dansvoorstelling voor kinderen. Die gaat over een reis op zee. Het Zeeuws Orkest speelt live mee op het podium. Ja, het is een zegen om met zo'n orkest te mogen werken. Dat is echt heerlijk. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. En later vanavond dan ziet u een samenvatting van de Kustmarathon vandaag. Nog een hele fijne avond.